We moeten die groene trui pakken. Maar denk op tijd aan ons, van we gaan chill doen. Kom aan, Rob, gewoon rustig. Hartstikke, man. 197. Dit wordt een heels uurtje. Welkom bij etappe nummer 6 van de Tour de France. En vandaag hebben we een speciale gast. De eerste YouTube collab die wij gaan doen. Met? En First Rob. Oh, wat cute dit. Het is long overdue. We hebben het lang over gedaan. Zwaar, hè? En dit plaatje past wel mooi bij elkaar, hè? Duidelijk hoogteverschil. We hebben de challenge binnengekregen. Kom maar in. Hey Bas en Rob, good to have you in the tour. Let's see if you can beat the green jersey of Jasper Philipsen on the last time of the day in Café. We gaan het opnemen samen tegen de groepetten van het peloton op de slotklim van vandaag. Dus wij moeten sneller zijn dan Jasper op de slotbeklimming. De Côte d'Aren. 16 kilometer, 6%. Ik ga mijn tijd niet herkennen. Jij gaat mij trekken dan? Ja, ja, ja. Oh shit. Is dat haalbaar? Nee, weet ik niet. Jij bent toch in vorm? Ja, ik ben wel oké, maar... Hoe is het met je vorm? I can't believe I'm doing the Ironman. What now? Ik voel me goed. De benen zitten goed. Ik heb havermout gegeten deze ochtend. Een broodje met pindakaas en speculoospasta met crunch. Crunch is belangrijk voor de jambons. En hoe lang denk je dat we erover gaan doen? Een uur? De snelste tijd was 45 minuten. Dus wij moeten ook 45 minuten. Als je dat doet, dan geef ik je direct contract voor bij ons ploeg. Ah, echt? Alright, nieuwe challenge. Ik denk als we een uur neerzetten. Onder het uur. Onder het uur, dan komen we heel dicht bij Jasper. Hier, daar komt El Tractor. Tim. Hoe is het? Goed? Oude man is een joint venture. Eindelijk. Eindelijk werken we samen. We gaan ook collaben on the mountains. Ah ja? Hoe snel denk je dat we deze moeten doen om te winnen van de groene trui? Hoeveel wegen jullie ongeveer? Oef, delicate vraag. Ik weeg 77 of 76? 80. Ik gok ongeveer 320 watt. Gemiddeld? 300 watt. Oh jong. Zie je het nog zitten? Het is plots onhaalbaar geworden. Lampie! Vandaag gaan we koersen. De goal is om deze klim sneller te doen dan de groene trui. Hoe hard moeten we rijden, denk je? Toch wel rond de 300 watt. Ah, shit. Iedereen praat over 300 watt. Ik dacht zo 160, 180, zoiets. Dat valt niet voor. Nee. Kom aan, Florian. Jij is altijd groter dan ik denk. Hoe groot zeg jij? 1,93 meter. Damn. Wacht, ik ga mij... Florian, wij gaan vandaag opnemen tegen de Gruppetto. Wij gaan de slotklim oprijden. Ja. Wij moeten sneller zijn dan Jasper van de groene trui. Niet zo snel, hè? Ik weet niet. Hoe snel zouden we rijden? 20. Nee, 16, 17. 16, 17, oké. Okay. Ja, dat kunnen wij, man. Dat kunnen wij. Hij gaat mij trekken. Allee, op de fiets. Ja. Op de fiets. Dat wel, is goed. Het is wel de minst lastigste van alle klimmen. Hè? Van vandaag? Ja. 300 watt willen we. Ja, maar ik weet niet wat dat betekent in tijd. En hoe waar was je gewicht? Maar iedereen vraagt dat. Zie ik er dik uit of wat? Ja. Ik heb dikke jambons. Hè. Kommetje is 45 minuten. Ja? Zo lang die klim nog? Ja, we zullen niet ver van een uur zitten. Een uur, oké. Maar denk op tijd aan ons, van we gaan chill doen. Nee, succes. Ik heb Mathieu gezegd, die zet het tempo in de groepet al redelijk hoog. Gaat Mathieu u trekken? Ja. Hij gaat mij trekken. Ah, oké, ja. Dat scheelt niet veel, denk ik. Hè? Stel, mocht niet lukken, wat is er tegenstaat? Goh, dan wil ik misschien wel een kratje Toubien pil. Ja, deal. Nice. Als jij mij beslaat, wat is dan het tegenstaat? Dan wil ik uw speedsuit. Oké. Welke wassen? Dat is ook een deal. Ja, echt? Ja, een deal. Oké, nice. Alright, dus het is nog altijd vrij onhaalbaar. Heb ik de indruk. Iedereen spreekt hier over mijn gewicht en het aantal wattages. We moeten een beetje doseren, hè. Het is, we moeten een uur volhouden. Ja. Oké. Okay. We moeten geen spijt hebben achteraf. We moeten gewoon alles eruit. De stress begint wel een beetje te komen. Wat doen? Pas wel het zo. Ja, dat is een mooie transitie, toch? Alright. Zullen we naar de start gaan? Yes. Of zo? Zo. Carbs. Is het te laat om die te nemen? Nee. Oh, okay, nooit te laat. Nooit te laat, oké. We staan aan de voet van de Côte d'Aren. De klim is 17, 18? Ja, het begon 16 kilometer. Aan 5,5%. Het steilste percentage is 10 of 11 percentage. En dat is op het einde. Dus we moeten energie in de tank laten. Hier is carbs in. Wat heb jij met... Alles is carbs. Dat is mijn fuel. Carbs in fuel. Carbs. Ga jij op kop?
Ja. Ik ga voor 600 watt gemiddeld. 3, 2, 1. C'est parti. Allez, on est parti. Ah ja, we moeten echt al een beetje racen. Ah, hier begint hij. Let's go. Let's go. Als hij sneller moet of langzaam, moet je het zeggen. Ja. Maar hier rijden ze eigenlijk al... Hier rijden ze al hard. Shit. Support is groot, hè? Ja, dat helpt, hè. Pakken van mensen al, hè? Ja, kijk. Dat hebben we gek kijken, deze gasten. Is het bang dat ik ze valt aan doseren ben? Heb je een hartslag op? Ja, wacht, hè. Mijn hartslag is nu 180 al. Oh. We hebben een kleine uitdaging. De hartslag zit op 180. Yeah! Dat is van al die stamp. Niet te hard van stapel lopen, hè? Ah ja, juist. Kan niet harder? Zullen eens naar 20 per uur gaan ofzo. Dit wordt een heels uurtje. We moeten die groene trui pakken. Ik zal aan 195 hartslag. En de max die je hebt is 206. Hoe gaat ie? Gewoon mijn conditie is kut. Maar mijn benen zijn echt goed. Maar mijn hartslag is echt... Wat is uw hartslag? 130. Wat? 130. Dat kan niet. Dat is mijn rusthartslag. We hebben een probleem. Thijs Sonneveld komt ons inhalen. Oké, Rob. We moeten even verdapperen. We moeten even in het wiel zitten van de komende man die eraan komt. Echt? Ja. Nee. Deze mogen we niet laten gaan. Desnoods aan de auto. Niet inhalen. Ik word gast met één been. Wie is die loser? Nee, hij gaat wel goed. Ik ben de loser. Kom aan, hij roept gewoon rustig. Hartslag, man. Goed ademhalen. 197. Fuck, mijn dik is aan het slapen, hè. Ik wist het, hè. Ah, maar dik. Probeer te staan, man. Probeer even te staan. Ik zei het u, hè. Mijn piemel is in slaap. Fuck. Hoeveel plakbidonnetjes zou Jasper op zo'n klimochtje mogen gebruiken? Ik denk vier. Vier? Overleg goed met die ploegleider, hè, wat de tactiek is. Hoe heet de tactiek? Ik heb dorst. Ah, jij hebt dorst. Oké, wat? Come on, hè. Come on. Wat is de tactiek? Ja, we gaan die maken, we gaan die kraken, we gaan die breken. We gaan karren. Ah, karren maar. Karren maar. Oké. Okay. Al behoorlijk kapot. Maar dit doet Jasper ook, hoor. Ja, Jasper ook? Ah, ja, ja. Het is een onorthodoxe stikkie botten, maar we doen een nieuwe tactiek. Alright, denk ik... Een hele knusse stikkie botten. Ik vind het ook wel lief. Wie dan? Jij bent profrenner, jij gaat gewoon fietsen. Het is een training voor jou. Oh, nog maar 5. Yes. Vamos. Vamos. 200 hartslag gemiddeld. Ik had niet gedacht dit ooit te gaan vragen, maar hoe is het met je piemel? Ja, volledig in slaap. My dick is sleeping. My dick is sleeping. Niet gek hoor, Devin. We halen alleen maar mensen in. Gaat goed, hè? Ja. Gewoon één tempo. Dat hondje heeft mij kracht gegeven. Kunnen jullie Rob een beetje duwen? Ja, doe maar, doe maar. Kom maar, kom maar, kom maar. Kom maar, Rob. Kom maar, Rob. Met la patate. Dank je, dank je. Kom met la patate, come on. We doen het samen. Kom aan, hè. Merci, Bas. We zijn een legend. Is het 0.0? Dat helpt dan toch even op zo'n klimmetje. Precies, dat geeft vleugels. Nog 2 kilometer. Ik ben kapot. Nog 2 kilometer. We zijn er bijna, jongen. Ik dacht dat we iets leuks gingen doen. Bijna. Met voetbal spelen of zo. Kom maar op, naar buiten laat. Oh. Rob moet doorrijden. Kom maar, Bill. Over de wiel, kom maar. Een 300. Waar, hè? Oké, Rob, hier, kom.
kapot. Meter, boys. We gaan de finishlijn trekken. Gaan we hier. Hebben we het gehaald? Je ziet het. Je hebt het gehaald. Tijd. 1 uur, 3 minuten. Welkom bij een dagje bij Tour de Tietem. Ah, yes, love it. Gemiddelde hartslag. 194. Oef. Een uur lang. Dat was goed, hoor. Zo jammer dat we niet tot aan de finish kunnen. Hoe en hij mag willen. Motherfucker. We gaan gewoon afklokken op 150 meter voor de finish. Goed voor mij. Zeggen wij tot zo. Jasper, doe maar rustig. Neem uw tijd. De sprintetap is pas morgen. Ja, dus spaar die benen maar. We gaan eraan beginnen, de slotklim. De kopgroep is er net aan begonnen. Ja, ik herinner mij ook dat ik echt moest hangen in de bocht daar, omdat ik zo snel ging. Het gaat spannend worden. Oh. Vous allez aussi grimper la montagne? Je suis plus jeune et j'ai pas fait les hauts dans quelques. C'est vrai? Pas aussi rapide. L'année prochaine. Heeft mij geslagen. Ik sta op precies 150 meter voor de finish. Ik krijg straks een berichtje van Gij wanneer Jasper begint aan de klim. Zodat we precies kunnen timen hoe lang hij ook deze klim gaat doen. Zijn ze er bijna? Ja, daar is hij. Oké, stopwoord aan. Ça va, toi? Ah, ça c'est. T'es pas trop mort? Ah, ja, ik heb met hem in de kleuterklas gezeten. We zitten op bijna 40 minuten en daar komt de eerste grote bus aan. Het lijkt me heel sterk dat hij hierbij zit. Dat kan toch niet anders. Hier komt hij misschien als little trek. Nou, er zijn allemaal nog wel klimmers dit, hoor. Nee, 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 nee. Hier zit hij nog niet bij. Ik voel toch lichtelijk de spanning weer terugkomen, hoor. Misschien. Misschien. Ja, we hebben hier weer een 48 minuten. Oh, wel de eerste sprint. Jasper. Jasper heet hier. Jasper heet in deze proef. Hij is daar, hij is daar. 49 minuten, ronde op af. Ah, damn. Ik denk niet dat ik het gehaald heb. 14 minuten sneller dan dat wij zijn geweest. Als ik hem nu nog tackle, dan halen we het. Président de la région Occitanie. Oh, eh oui, voilà, Jasper Philipsen qui salue ses supporters. On a quelques minutes. Et où c'est l'été gedaan? Heel rustig. Ja. Ik heb nooit een Tour de France klim zo rustig opgereden. Wij hebben 1 uur en 3 minuten. Ja, en jullie 48 minuten. Dit is minder. Oh, nee, nee, 48 gedaan. 48 minuten. Ik denk die tout bien pils. Ja, okay. Ik ga je tout bien geven. Het is gewoon mega gênant voor mij, man. Dat is geen kratje, maar een heel palet dan. 15 minuten. Allee, geniet van de overwinning. Ja, oké. Kom maar, Lampie! Het was pijnlijk. Ja, pijnlijk. Geraakt? 240 gemiddeld. Ja, dat hou ik dan niet. Het is teleurstellend. Ik had een gemiddelde hartslag van 195, een uur lang. Ja. En op tijd, laatste half uur was 200, constant. Boom. Zo'n mooie dag. Ik had zo hard mijn best gedaan. Ik denk dat er nog 100 watt bij moet. En wat kilo's eraf, hè? Wat kilo's eraf. En misschien een klein beetje minder hartslag. Hebben wij nog iets om weg te geven, die groene trui? Gaan we die weggeven? Ja. Alright. Jongens, volg even deze man op zijn Instagram. Average. Ik denk dat hier iets staat. Rob Average. Oh ja, wij hebben trouwens één groot probleem. Iedereen abonneert wel, maar niemand doet dat belletje aan. Ah, de Post Notification Squad. Ja, het probleem. Oké. Dus wat je moet doen is subscriben aan Tour de Tietema. En dan ten tweede moet je het belletje aanwinken. Maar ik kan het niet zo goed doen als Arno. Maar ik kan toch mijn best doen. Post Notification Squad. En ten derde moeten jullie commenten wat jullie graag nog willen zien deze Tour de France. Dat lijkt me mooi. Voilà. Die wint de groene trui. En die gaat gesigneerd zijn door mij als je dat wilt. Dat hoeft niet. Hè. Dat mag ook clean zijn. Ik zou dat snappen. Hè. En dan zeggen wij hier vanaf de top van de Côte d'Or. Au revoir. Au revoir. Ciao.